Gevre, ik bedoel 14th Avenue by the famous Royal Clothing. Avrumi Farkas, my Gavre from Power 7 Group. And ik rief Chaim, I came to Bar Park, I'm here by Royal. Kom ik maar zeggen. Hello. What's nice, hè? Wie is Avrumi Farkas? He's downstairs. Downstairs? Straight down. Maar we gaan treffen en zeggen, je did Avrumi. Maar ook gaan in doen. Zo, laat me gaan checken. Wie is Avrumi? Wie is Avrumi? Laat me zien wie Avrumi is. Ah, doe eens hier. Doe eens Avrumi, wat zo nice. Avrumi, it's the first time I'm meeting you in person. Als ik me gered op WhatsApp, als ik geschickt Insta-posten van die van een Power 7 Group. Je is de eerste volgens in person. Dat is een bekketje. Dat is veel liquid kooi van dat bekketje. So, ik ben... Ah, met de Michael. Ja, mens doe. De eerste moet met de Michael, ja? De eerste met de Michael, ja. The famous Michael. The mensen wat warten doen op them. You got it pretty quick. So let me in. You came all the way, gewijs Royal, dacht mijn customer. Mensen komen van die broer. Oh, you came special from Lakewood to buy a bekketje Royal. Wat is dit doen? So, ik had just gefiled van Yossi a utility refund as a manufacturer, weißt? In New York State, wenn man nicht electric to manufacture anything, kann man zurückbekommen the taxes und zahlt auf the bill. Taxes? So, yeah. Ja, but that's the thing. Sag mensen om eens gewiss van dem. Just manufacturers that use utilities as a sewing machine, die Sachen? Sewing machines, food manufacturers, bakeries, fish stores, flash stores. Just any electric machinery was meant to manufacture Any an item? electric was moet weten is correct. Wow. So, we kunnen finalize ons aan hiervan. Dus ik ga eens papieren. So, dan ben ik ook, let's go, laat me nog maar gaan even. A bekketje. A bekketje. I don't need a bekketje, a Royal bekketje af me ja. Die dingen gaat niet op dich, Jassie. Look at this bekketje, look at this bekketje. Fine and nice. Is dat aan in de town? Je was in de town server? Nee, ook een wijn. Ook een wijn, oké. Waar is je met een aanloop? Zit dus in je maan. Ook een wijn. Ja, we zitten hier ook een wijn. Anyway, but let me even nog einmal. So you're saying your refunds gaat niet op lights, gaat niet op air condition. Correct. But ze gaat op utilities. Jetzt figure maar aus, Okay. wieveel van de electric was niet goeders, veel genutzt van manufacturing. For manufacturing products, Yeah, like sewing machines. Correct. With iron machines, with anything you use to manufacture items. Lights and air conditioning. There's an part of manufacturing. We came off with a percentage. What's that? Once we have this percentage, we go to the state, and it's coming to the 3 jaar. En dan ga je bekomen een check. What's that? So the checks you always walk around with, got you also back him. Gaat zeggen, gaat op Als je het op die checks? Gaat op, laten we daar wazen. Die guys got me checks do. Aber please wazen de nemen, weil ich schon gehabt genug. De guys wazen kan nemen, wazen met the numbers. Let me see the numbers. Okay, so let's say du hast packaging company 13,000. Wow, you gotta be kidding me. Du hast dann noch a fashion manufacturer, macht auch Kleider, nicht kein packages. What's that? 2160. What in the world? Hoeveel du hast da? Ja, zie, dat is geit op dat geld. Dat is almost een team met hem. No package, that's it. A butcher shop, $5,500. Wow, en het vader wat de goede is geweest, wat eraan zijn. Die kijkt erin, en zoekt hem, wat kan zeggen, tax. Du weißt, ich trage jetzt as we speak. Wat straks da? Pirem skala pushet ja nast numlo, ja? Correct. Aber ich bringe Geld da ganz zu you. Zum Beispiel kann ich mit der Package da ganz zu. Ja, zie, was ik snap, nee. That's insane. Jassie, ik hoop de master poedel doen. En ik wil zaten van die livers de checks Jassie. Oké? I'll call you. Zet Kom nou je? 2-3 months, ja. Dat is een grootste check. Kijk wat de machinery doet. Dat is een vette check. The master Chaim, De master. Gaan we checken met Jassie van de master Avrumi. This is a no-brainer. What's the number to reach out? WhatsApp 718-682-0660. Sales at Power 7 Group. If you want to know more details, just check out my website, power7group.com. Ken de verring wie die noemen Power 7 komt van? 7 Shabbos Kodesh, Visioners. Visioners. Oh, Shabbos Kodesh. Visioners. Wow. Geef het uit, maar veilige pieren met een lichting in Shabbos.